Hi, ik ben Thomas Singh, beursbox.nl. Ik ga het hebben over waarom Oekraïne deze oorlog in mijn optiek gaat winnen. En daarvoor gebruik ik onder meer dit boekje. En het is het boekje van Sun Tzu, The Art of War. En Sun Tzu krijgt de royalties niet meer, want hij leefde al meer dan 2500 jaar geleden. Het is een Chinese generaal die ooit zijn bevindingen heeft neergeschreven. Van waar moet je op letten. Het is geen, hoe moet ik het zeggen, het is geen literair hoogstandpuntje. Het klopt niet meer helemaal voor wat betreft de hoofdstukken. Het is al een beetje verschoven. Ja, het is 2500 jaar oud. Het is een aantal keren herschreven, neem ik aan, want origineel zal er niet meer zijn. En daarin dat herschrijven is er wel eens een keer wat misgegaan. Maar de basis klopt nog steeds. En dit boekje geeft nog steeds aan hoe je oorlog moet voeren. En Oekraïners hebben het gelezen, de Russen niet. Nou zijn er een aantal elementen in dat boekje die aangeven van, ga nou eens die legers vergelijken op basis van die punten en kijk dan wie er ze kan winnen. Nou is het niet 100% zeker dat het ook gaat gebeuren, er kan natuurlijk altijd iets geks gebeuren. En aan de andere kant, hetzelfde kon je doen met de Vietnamoorlog. En ondanks dat Amerika zo groot en sterk was, kon je daarvan zeggen van ja, dan gaan die Vietnamezen uiteindelijk winnen. En dat is ook gebeurd. Nou, dan zijn er ook zat voorbeelden van waar een hele grote partij kan winnen tegen een hele kleine partij en het nooit meer goed komt. Rusland is niet zo niks groot geworden. Die hebben heel vaak strijd gevoerd en heel veel volkeren hebben die strijd verloren, waardoor Rusland zo'n enorm rijk kon creëren. Dus op een gegeven moment, als je zo zwak bent dat het gewoon niet meer kan, dan gaat Sun Tzu jou niet meer helpen. Maar Oekraïne is zo klein niet. Dus vandaar dat ik dat ook denk dat het anders kan worden. Er zijn een heleboel elementen. Sommige heb ik uit Sun Tzu gehaald, sommige heb ik er zelf even bij gezet. Maar ik wil ze even doornemen. Eerst wat belangrijk is voer de strijd bij de vijand. In het terrein van de vijand. Dat is belangrijk. Als je dat doet, dan moet je wel in beweging blijven. Dat is ook wel een puntje. Maar die strijd bij de vijand voeren kost namelijk de vijand meer. Nou, Rusland heeft dat goed gedaan door de strijd in Oekraïne te voeren. We zien nu dat Oekraïne de strijd terug naar Rusland brengt. En dat is een goede zaak. Maar dat is niet het enige. Maar het is wel een van de punten waarbij ik denk van ja, dat is duidelijk ook vanuit Sun Tzu gekomen. Dan is het zo, wat is de motivatie van de oorlog? Is dat iets wat uit de genen komt of is het iets wat is opgedragen? Nou, voor de Russen is het met de haren bijgetrokken. Het denazificeren van Oekraïne. En wat is dat dan? Ze hebben een Joodse president. En de Azov werd er dan gezegd, oh dat is nazi-gebeuren. Er zijn meer nazi-eenheden in Duitsland dan er ooit in Oekraïne waren. Dus het is een bullshit argument. Maar Poetin wilde teruggrijpen op de strijd van Rusland tegen de nazi's. Dat heeft heel het land toen bij elkaar gebracht. En dat is de reden dat hij die denazificering heeft aangenomen. Die motivatie is niet sterk. Die motivatie bij Oekraïne is veel sterker. Die willen weer vrij worden. Dus qua motivatie zal Oekraïne dat dan kunnen winnen. Dan is het de discipline van de soldaten. Nou, als je die discipline van de Russen vergelijkt met Oekraïne, dan is duidelijk dat de Oekraïnse soldaten veel gedisciplineerder zijn. Dan is het doel van de operatie duidelijk. En wat ga je precies doen? Nou, als we zien hoe de Russen aanvallen, dan is dat niet echt een groot doel. Dat is een kwestie van, daar zijn de Oekraïners, val ze maar aan. Als we kijken bij Oekraïne, dan zien we dat iedere aanval heeft een bepaalde doelstelling en daar zit dan ook weer iets achter. Dus voor de soldaten is veel duidelijker wat ze aan het doen zijn, ook voor de kleinere doelen. Dan is het de kunde en opleiding van de individuele soldaten. Nou, die is bij Oekraïne veel groter dan bij de Russen. Dat was niet zo, maar dat is gekomen omdat die Russen verkeerd hebben aangevallen. Die hebben alleen met hun beroepsleger aangevallen en ze dachten, we gaan dit varkentje in een week wel even wassen. En dat is dus niet gebeurd, waardoor die Russen hun beroepssoldaten kwijt zijn geraakt en nog steeds kampen met het feit dat ze niet genoeg mensen echt kunnen opleiden.
Mensen worden opgeroepen, binnen een week zit je aan het front. Dus de kunde en opleiding bij de Russen is veel lager dan die bij Oekraïne is. Oekraïne zorgt er altijd voor dat de soldaten zo'n 3 maanden opleiding minstens gehad hebben. Dan het materiaal. Nou, toen de oorlog begon, had Oekraïne duidelijk het mindere materiaal. Dat was overduidelijk. Rusland had veel meer, in enorme hoeveelheden. En het was ook, in vergelijking met wat Oekraïne had, beter. Die situatie is veranderd. Oekraïne heeft nu het betere materiaal en Rusland het slechtere materiaal. Het nadeel voor Oekraïne is dat ze heel veel verschillend materiaal hebben. Dat maakt het onderhoud en dergelijke en de opleiding veel lastiger. Aan de andere kant maakt het ook weer makkelijker in de aanval naar Rusland toe. Omdat Rusland zich niet makkelijk kan voorbereiden. Wat is dan precies wat we tegenover ons gaan zien? Ieder materiaal wat Oekraïne heeft een bepaalde zwakte en een bepaalde sterkte. En het is voor de Russen bijna onmogelijk om van al die westerse wapens te weten waar zit sterke punten, waar zitten de zwakke punten. Dat is dus wel weer positief van het hebben van heel veel verschillende soorten systemen. Wie heeft het morele gelijk? Ja, dat hebben de Oekraïners. Dus dat is ook duidelijk een punt. Die weten waarvoor ze het doen. En die weten ook van, wij doen het ook op een manier die netjes is. De Russen bombarderen kinderziekenhuizen. De Russen bombarderen supermarkten. En dat soort zaken. En steden. En dat doet Oekraïne niet of veel minder. Want Oekraïne richt zich vooral op militaire doelen. Maar heeft zich ook op de energiedoelen gericht toen Rusland dat ook deed. Maar met name de militaire doelen. Dus het morele gelijk ligt duidelijk bij Oekraïne. Dan de omvang van het leger. Ja, dat is dus een voordeel voor Rusland. Laat dat duidelijk zijn. Als Rusland zou mobiliseren, dan is dat wel een punt wat heel belangrijk wordt. Maar Rusland mobiliseert nog steeds niet. Ze hebben het 1 keer geprobeerd, was geen succes. En zonder mobilisatie is die omvang van het leger van Rusland net zo beroerd als de omvang van het leger in Oekraïne. Dus dat is een neutraal punt zolang Rusland niet mobiliseert. De omvang van de bevolking is wel weer positief voor Rusland, maar dat geldt ook weer voor, zolang er niet wordt gemobiliseerd, is die winst daarin niet te kapitaliseren. Dan de omvang van de economie. Nou, dat is eventjes een punt, dat is lastig. Je zou zeggen, als je vergelijkt Rusland met Oekraïne, ja, dan wint Rusland dat, die economie. Dus de economische kracht die erachter zit. Maar zolang het Westen Oekraïne helpt, is het Oekraïne wat daar de winst heeft. En Rusland wordt wel geholpen, maar dat wordt dus door Iran en Noord-Korea. Dat zijn niet bepaald grote economieën. China, ja, helpt dan Rusland wel, maar echt schoorvoetend. En ik denk niet dat die golfkarretjes en die vrachtwagens het verschil gaan maken. Dus die reken ik nog niet mee. Dus in de zin economie, wie heeft de grootste economie? Dat staat eigenlijk op basis van de wereldwijde gebeuren op Oekraïns naam. Dan de goede leiders. Ja, dat is zonder twijfel Oekraïne. Militaire leiders, politieke leiders. Er wordt veel minder gelogen. En ik denk dat met name ook van hoe je met je bevolking omgaat, hoe je met je leger omgaat. De goede leiders zitten aan de kant van Oekraïne. En dan de gedegen strategie. Op welke manier gebruik je je leger? Nou, ook dat Oekraïne. Dus al die punten, als ik die benoem, dan is het bijna altijd Oekraïne die daarboven komt. Dat betekent niet dat ze volgende week al gewonnen hebben. Laat dat duidelijk zijn. Er zijn ongelooflijk veel Russische soldaten. Er is ongelooflijk veel Russisch materieel. Dus dat duurt dan een tijd. Maar de meeste punten waarop je kan beoordelen, en die Sun Tzu dus ook belangrijk vindt, die staan op naam van Oekraïne. En uiteindelijk gaat Oekraïne dat dan winnen, als er geen situaties gaan veranderen. En een situatie die kan veranderen is het inzet van chemische wapens, de inzet van kernwapens, mobilisatie in Rusland, het afhaken van Amerika. Er zijn een heleboel punten die zouden kunnen gebeuren. Maar als dat niet gebeurt, en de kans is groot dat er niets van die zaken gaat gebeuren, dan wint uiteindelijk Oekraïne. Maar ik heb al vaker gezegd, je kan niet van Rusland winnen. Je wint wel dat Oekraïne die Russen uit
Oekraïne weet te jagen, dat wel. Maar de oorlog stopt pas als Rusland wil dat de oorlog stopt. Nou, zou het Oekraïne lukken om die Russen uit Oekraïne te verjagen en Oekraïne heeft nog altijd delen van Rusland in handen, dan is er een onderhandelingspositie mogelijk. En ik denk dat dat dan de mogelijkheid zou kunnen zijn om naar een vrede te gaan. Als Rusland dat niet wil, dan zal de strijd vooral op grondgebied van Rusland gevoerd blijven worden, als Oekraïne daadwerkelijk Russisch grondgebied in haar bezit houdt. Dus dan is het niet gunstig voor Rusland. Dan kunnen ze beter een vrede starten en dan later misschien weer proberen, wat ze toch wel willen, dan dat ze zeggen, ja, we gaan door, maar de strijd is zo duur voor ons, want dan komen ze nooit. Rusland is zichzelf economisch aan het uithollen en als dat doorgaat en ze verliezen daadwerkelijk het grondgebied in Oekraïne, dan heeft het voor Rusland geen enkele zin om door te gaan, omdat ze daarmee de toekomst ook verknallen en Rusland uiteindelijk uit armoede uit elkaar gaat vallen. En dat is natuurlijk nu wel de kans die gaat komen. Als die Russische samenleving uiteenvalt, dan heb je kans dat dat grote Russische land ook weer uiteenvalt in de verschillende onderdelen, zoals in 1989 ook al gebeurde met de landen die nog echt een nationale identiteit hadden, zoals de Baltische Staten, zoals Oekraïne dat had, Kazachstan een beetje. En op het moment dat we nu weer zo'n uiteenvalling van Rusland gaan krijgen, ja, dan heb je kans dat ook in Siberië men gaat zeggen van ja, maar het heeft weinig zin om bij Rusland te blijven horen, want het biedt ons niets meer. Dus dat is het gevaar wat Rusland als land nu loopt. Het nadeel van dat uiteenvallen is dan dat die kleine staatjes mogelijk voor een deel allemaal ook weer kernwapens zullen hebben. En die gaan ze niet afstaan, want ze hebben gezien wat er gebeurt als je ze afstaat. Dan komt Rusland een keer terug. Dus dan blijven die kernwapens in die landen. Nou, we hebben nu al gezien dat Rusland met die kernwapens aan het slepen is. Dat zou kunnen zijn als voorbereiding toch op, van ja, er gaat onrust in het land kunnen gaan ontstaan. Laten we onze kernwapens maar uit die delen halen waarvan we mogelijk moeten zeggen, die moeten we afstaan. Dus dat gaat gebeuren en dat ze dus dat voorbereiden van nou oké, dat willen we niet. Dat kernwapens deels naar Wit-Rusland zijn gegaan is dan een vreemde zaak. Maar Wit-Rusland zit in de achterzak van Poetin. Dus mogelijk dat Poetin op het moment dat hij uit Rusland verjaagd wordt, hoopt in Wit-Rusland te kunnen overleven. En dat hij daarom daar ook kernwapens heeft gelegd. Ik schat het maar in en ik gok er maar naar. Maar dat zou een mogelijkheid kunnen zijn. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje en dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. En ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daar in de gratis nieuwsbrief. Kijk ook in de beschrijving van deze video naar wat informatie die ik heb beschreven over wat ik nog meer doe dan alleen maar de oorlog in de Oekraïne bespreken. Ik ben bekend als een financieel expert en dat is eigenlijk mijn werk. Dit is meer een hobby, dat gebeuren rond de oorlog in Oekraïne. En dat komt voort uit mijn diensttijd waarin ik schieten- en wapeninstructeur bij de cavalerie ben geweest. En strategie, militaire strategie, zo ontzettend interessant vond. Ik ben daar wachtmeester geweest. Ik ben kleurenblind, mag je geen officier worden. Maar ik ben daar wachtmeester geweest en ik heb me daar prima vermaakt. En in de tijd heb ik mij met de Israëlische oorlogen bekendgemaakt. Die strategieën daar. Dus dat is eigenlijk de basis geweest waarin ik heb gezegd, hey, ik vind dat nog steeds interessant. En dat ben ik blijven volgen. En herkende in feite de strategie van Oekraïne als die strijd van Sun Tzu. Die strategie daarvan. En ja, toen had het mijn aandacht. En vandaar dat ik deze video's ben gemaakt. Daar wil ik het bij laten. Bedankt voor het kijken. Houdoe.